Die zien er echt niet meer goed uit. Nou, je weet ook wel wat je mij wil laten proeven, hè? Nou, normaal heb je daar geen moeite mee met alles in je mond te doen. Hallo allemaal! Leuk dat jullie weer kijken naar deze nieuwe video. Wij zijn helemaal van Kaikoura naar Sedon gereden vanmorgen. En wat gaan wij hier doen? Ja, we gaan kijken naar de Yearlands Winery. Dat is een heel groot wijngebied. Populaire wijn, ook bij ons in Nederland. En de favoriet van Boy, hè? Jouw broer. De favoriet van Boy inderdaad, ja. Je kan niet naar Nieuw-Zeeland komen en niet naar een wijnboerderij gaan. Dat kan niet. Nee, ja, ik zal je eerlijk zeggen, voordat we naar Nieuw-Zeeland gingen, ik wist niet eens dat Nieuw-Zeeland en Australië zo'n populair wijnlanden waren. Dat wist ik helemaal niet. Ik dacht dat het meer Frankrijk en Italië was. Dus ja, ook voor mij een verrassing. Ja. Ja, en toevallig waren we inderdaad in de buurt van de favoriet van Boy. Ja. Dus ja, we gaan eens kijken. Volgens mij krijgen we een tour of iets. Of misschien mogen we wat proeven. Ik ben benieuwd. Ik weet het niet. Kom maar, gaan we eens kijken binnen. We zitten nu in de cellar door en we gaan een kleine wijnproeverij doen, Ja. toch? Ja. Ja, we hebben een hele menukaart gekregen. Er staan alle wijntjes op die ze hebben. Ik denk niet dat we de hele kaart kunnen gaan afwerken. Nee, ze Of zei liever- al, we ja. mogen er 4 uitzoeken. Ja, Maar we mogen beginnen met bubbels. met bubbels. Proost. Gezondheid. Hoppa. Moeten we het echt professioneel doen of gaan we het gewoon opzuigen? Nee, gewoon zuipen. Oké. Ze zegt al, het is nooit te vroeg om bubbels te drinken. Oh, de eerste Hoe laat stand. is het eigenlijk? Het is 10:30. 's morgens. 10:30 's morgens, ja. Maar goed, we zijn al best wel wat uurtjes op. Ja, in Nederland is het heel laat nu. Ja. Maar Dat is lekker hè? ik moet zeggen, de eerste is wel echt meteen raak. Echt Rosé goeie. bubbels. Ja, die is lekker. En wat was de naam van die? Babydoll Rosé. Lively and juicy with an enticing bouquet of red apple, pomegranate and summerberries. Oké. Oké, dat heb je allemaal geproefd natuurlijk hè? Nee. Als er iemand slecht is met proeven, dan ben ik het wel. Ik weet het echt allemaal niet. We gaan er even een paar uitzoeken. Mhm. En dan moeten we die van Boy natuurlijk wel pakken hè? Ja, die van mooi, ja. So this is the 2023, and this, this is probably our showpiece wine. It's kind of really does showcase this beautiful vineyard. So quite salty, so you'll get some saltiness coming through. They kind of describe it as salty green beans. Oh, Yeah, okay. your nice herbal green herbals, citrus, and then it's got a really lovely mineral finish. We've got lots of fossils, seashell fossils that have been dug up throughout the vineyard, through the in the dams when we were digging the water storage. Okay. Cool. So enjoy that. Alright. I'll leave that Nice, bottle there, thank and you you. can have a little read of it if you like. Yes, thank you. Nou, dit is dus de favoriet van Boy. Ja. Nou, proost. Ja, gezondheid. Probeer Ah, maar Boy, maar, hè. Gezondheid. Ja. Boy zal wel dorst krijgen, die onder het kijken. Ja, ik snap wel waarom dat hij hem lekker vindt. Dat is ook lekker, ja. Ja. Ja, even voor jullie, normaal ben ik natuurlijk een bier drinken. Maar ik moet zeggen, dit is wel lekker. Ja. Ja. Ik snap ook wel wat ze zegt, dat hij een beetje zoutig is. Ja. Ja, inderdaad, dat voelt je ook wel. Ja. Ja. Normaal drink ik altijd zoete wijn, maar deze vind ik ook wel lekker. Ja, ik heb hem al weer op. Ik drink het ook als bier. Dat gaat heel snel hoppa weg. Ja, goed gekeurd. Ja, dat is wel leuk. En dan zijn we hier bij Boy zijn favoriete wijn. En dan zou het leuk zijn om een flesje te kopen en op te sturen. Maar ja, Ja. ik kan het ook gewoon in de supermarkt gaan kopen. Want Ja. je krijgt hem gewoon in Nederland. Ja, klopt. Hadden we trouwens net gevraagd. Vooral in Nederland, in Engeland en in Amerika wordt hij heel veel verkocht. Ja. Good business. Ja, en het landschap,
dat jullie in het begin van de video zagen, ze hebben dus 1000 hectare aan wijnboompjes, wijnstruikjes hebben ze hier staan. En ze zeiden in meer dan 1 miljoen. Meer dan 1 miljoen planten, ja. Ja. En net hebben ze dus het seizoen gehad dat ze allemaal zijn geplukt. En nu wordt het dus herfst, dus de blaadjes gaan nu afvallen. Maar we zagen nu nog altijd kleur aan de bomen. Maar ja, dat hele gebied is dus van hun, dat is niet normaal. 1 miljoen. Ja. Boah. Begin maar eens met plukken. Ja, maar ja, dat moet ook wel als je naar zoveel landen importeert. Ja. Maar het is wel echt gek om dat te zien. Ja, dit is echt een mega bedrijf. Eigenlijk niet normaal. Toen we al de stad Cedon binnenkwamen, toen begon het al. En die vrouw zei ook eigenlijk als je binnenkomt, waar de wijnvelden beginnen, dat is allemaal al van ons. Ja, en vanaf daar moesten wij nog 6 kilometer rijden naar dit bedrijf. En om dit hele bedrijf ligt dus ja. Ja, maar je hebt hier dus ook de White Road. En daar kunnen we dadelijk dus doorheen rijden. Oh ja. Dan ga je dus 8 kilometer helemaal door de wijnvelden rijden. Ja. Ja, leuk. Ja, bizar. Echt bizar. En in principe achter Mario zie je dus ook al de foto's staan. Hier zo. En dat is dus een stukje van die weg. En ze zei ook dat ze dus ook al bij het strand zitten. Daarom proef je ook een beetje het zoutige. Zoutige, ja. Ja. Eigenlijk best wel interessant. Dit is de Baby Doll Sauvignon Blanc. Yeah, and the naughty little sheep eating the grapes. Oh yes. So these are actually real sheep, you know, like you'll see them hopefully you'll see them if you drive around today in the vineyard. People think they're just made up sheep, but they're actually a real sheep. Okay. They look like little, when they're nicely shorn, they look like little mini hippopotamuses. Oh. They're quite fat and short. So this one here is from the Wairau. So Marlborough has lots of different areas, but the main area is the Wairau Valley and the Awatiri Valley. So we're in the Awatiri Valley. Okay. But you get some nice tropical flavours coming through from the Wairau Sauvignon Blancs. Give it a go. I'll leave it here for you to have a look at as well. Alright, thank you. Dus nu weer de Sauvignon Blanc, Ja. maar dan van de Baby Doll collectie. En dat had dus te maken met die kleine schaapjes. Ja. Dan ben ik benieuwd of die dan ook echt heel anders proeft. Ja, ik ben ook benieuwd. Het is dezelfde druif. Ik heb de smaak nog van de vorige nog in mijn mond, dus dan... Heel water. Oh ja, dat moet ik even spoelen. De wijn drinkt hij in één slok op en het water laten staan. Ja, typisch. Nou, gezondheid. Gezondheid, ja. Deze proeft wat zuurder, hè? Of denk ik dat maar? Ja, dat vind ik eerst niet. Nee? Oh. We zijn niet zo wijnkenners. Nee, en ook geen echte wijnproevers natuurlijk. Want wij zitten daar best wel wat trucjes aan wat je eigenlijk moet doen daar. Ruiken en draaien en spoelen. Maar goed, wij gaan gewoon voor de eerste smaak. Maar ook niet verkeerd. Nee, maar ik vond de vorige lekkerder. Ik denk deze. Ja? Ja. Ja, smaken verschillen, hè? Ja, kijk eens dat hè. Deze keer heb ik er eentje uitgekozen en dat is de Albarino. Fresh apricot, orange blossom and lime aromas with bright, how do you say this? Acidity? Acidity and lingering minerality. Yep, there you go. Okay. There you go for me. Yeah. Albarino is a Spanish grape, so you'll probably drink this a lot if you go to Spain or Portugal. Beautiful with any kind of Marlborough seafood, not obviously Marlborough, but any kind of seafood. Amazing with fish and chips even on the beach, you know, Right. mixing fish and chips. Nice. Yeah. Yes. Oh, dat is Albarino. Ik ben benieuwd wat je hebt uitgekozen. Ja, ik ben ook wel heel benieuwd nu. Gezondheid? Gezondheid, Albarino. Ik denk dat ik dit de lekkerste tot nu toe vind. Ja, ik twijfel een beetje. Deze of de eerste? De eerste was rosé. Deze heeft een wat zoetere nasmaak, hè? Ja. Door de abrikoos, denk ik. Ja. Ik hou hier wel van. Ja, deze is wel, ja, ook wel lekker uiteraard. Ik denk ook niet dat er snel iets is wat wij niet lekker vinden. We worden al echte wijnkenners, hè? Ja. Je zit ook de hele tijd zo met je glaasje te draaien. Wat ben je aan het doen? Ja, weet ik niet. Heel ongewennig denk ik. Ja, geen idee dat ik dat bier gewend heb. This is our single vineyard PGR, which is Pinot Gris, Gewürztraminer and Riesling. So it's about 50% Pinot Gris, 23 Riesling and 27 Gewürz.
delicious with any kind of Asian cuisine. So it's got a lovely little bit of spiciness, a little bit of ginger, a little bit of floralness from the gewürz. Very flowery, like a Turkish delight, kind of on your nose. Get a little bit of that coming through. Guinness PGR. Dat is volgens mij de laatste. De laatste. Geniet ervan. Geniet daarvan, ja. Met je hele slok. In één slok. Ja, maar het is ook maar 1 slokje. Deze vind ik iets minder. Die is heel zacht. Ja. Ja, die andere waren net wat overheersender. Daarom proeft deze wat minder, denk ik. Ja, dat zou ook kunnen. Ja, deze is iets minder. Maar we drinken hem toch gewoon op. Eigenlijk best fijn zo, hè? Wakker worden met een wijntje. Ja, best erg, hè? Begin de dag met een wijntje. Ja. Ja, dat is ook normaal een champagne ontbijt. Ja, dat is waar. Ja. En we hebben al wat gegeten, dus dan kan Ja, we dat. zijn echt al lang wakker. Ja, Dus. voor ons is het geen ochtend meer. Nee. Ja, we zitten nog altijd in een heel raar ritme. We staan eigenlijk om 6 uur 's morgens op. Ja, voor ons is dat heel raar. Ja. 6 uur 's morgens op en dan we liggen zeker om 10 uur in de avond al in bed. Ja. Normaal was dat echt niet zo. Nee. Maar waren we echt nachtmensen, hè? Ja. Toch nog eentje gekregen, de laatste. De Single Vineyard rode wijn, de Pinot Noir. Ja. Ja, ik proef heel kruidig of zo. Kruidig, Moet je ja. eigenlijk een klein slokje proeven. Ja, toch doen dan? Ja. Ik moet natuurlijk nog rijden, dus... Nee, hier ook niet van. Nee? Nee. Nee, dat is echt niet mijn ding. Nee. Geef maar aan mij. Jazeker. Jawel, ik vind hem wel lekker. Ik drink ook nooit rode wijn eigenlijk. En nooit droge wijn. Nee. Maar ik vind het wel lekker. Maar ik snap wel wat je bedoelt met die kruiden. Dat proef ik wel heel Zeg, erg. het heeft wel pit, hè? Ja. Body. Ja, klopt ja. Hoppa. Yes. Thank you. Thank you. Alright. Thank you. Bye bye. Bye. Thank you. Bye bye. We hebben een flesje gekocht. We hebben geshopt. Ja. Maar welke hebben we gekocht? Ja, die eerste wat we hebben gedronken, die vonden we allebei heel erg lekker, hè? Ja. Dat was de bubbeltjes rosé. Babydoll Sparkling Rosé. Ja, dat is leuk, want die krijg je dus niet in Nederland. Nee. En wij hebben hem lekker wel. Ja, zeker. Nou, dat was toch leuk, hè? Ja, dat was heel erg leuk. Ja. En dat kostte dus $10 per persoon. Ja, En dat is echt niks, hè? Dat is €5 of €6. 5 euro. En we hebben 5 wijntjes geproefd. Oh, serieus? Dat was ook echt gewoon de totale prijs, ja. Ja, per persoon. Oh, sorry. Een Ik dacht, tientje. per wijntje. In principe Nee. staat het wel zo op de kaart, hè. $10 voor een heel glas dan. Ja, maar dat is als je gewoon een glas gaat drinken. Nu kreeg je gewoon een paar slokjes. Ja, dat is echt geen geld. Nee. Nee, dus als je hier bent, je bent in de buurt, ik zou zeker even naar Yelands komen. Ja. Het is gewoon oprecht ook lekker. Ja, en voor dat geld. Ja, zeker. Shut in. Maar goed, nu gaan we dus de White Road rijden. Ja. En je kunt dus hier door alle wijnvelden kun je heen rijden. Dat is een hele route. En er zijn 3 stoppunten. Oh ja, eentje hebben we al gehad. Dat is de Cellar Door. Dan kunnen we nog stoppen bij een uitkijkpunt en bij de Twin Lakes. Gaan we dat maar even doen, hè? Ja. Ik ben wel in twijfel of ik nou hierop moet of ik moet hier Ja. nog even uitrijden. Ja. Nou, we staan nu bij het eerste uitkijkpunt. En dat is naast de zee. Zie je hier allemaal de druivenstruiken staan. En dit zijn dus de druiven die worden gebruikt voor de Single Vineyard collectie. Dat wil zeggen, alle druiven die hier hangen worden alleen maar gebruikt voor die wijnen. Ja, en daar komt dus ook die zoutige smaak dan weer vandaan, hè? Van de zee die wat daar ligt. Oh, ik ben een vallen, wacht. Maar ja, dus, en trouwens, dit is volgens mij maar een kwart of zo van alles. Ja, dat loopt nog helemaal door. Ja, en achter ons, daar loopt het ook nog door. Dus het is echt immens groot. Ja. Wel een mooi punt hier om te kijken. Ja. Sowieso leuk dat je je eigen tour kan doen door de wijnvelden. Ja.
We staan nu echt langs de klif. Hier zie je de zee met zwarte zand. En helemaal rondom alles wat je hier ziet, allemaal wijnboompjes. En hier zie je dus waarom de druiven die hier groeien zo'n lekkere wijn maken. En dat komt dus door de elementen. De zoute lucht, wind vanuit de kust, warme dagen, koele nachten en de mineralen die hier rondvliegen. Nou, dat maakt dus goede wijn. We zijn bij het tweede punt en dat is bij de Twin Lakes. En hier zie je de Twin Lakes. En hier staat dus ook een bordje met de uitleg. Dan zie je hier dus het water van het dak van de wijnerij wordt hergebruikt. Dus die gaat dus in het eerste meer. En langzaam loopt die ook in het tweede meer. En dat is een soort, ja, voor als het uitdroogt, wordt het hier bewaard. Een opslag, ja. En deze is dus voor de vogels. En hierboven zie je welke vogels hier allemaal rondvliegen. Ik heb er wel nog geen gezien. Nee, ik heb alleen de stront gezien. Ja, de stront achtervolg jou altijd. Ja. En uiteindelijk gaat het water dus weer terug naar de zee in. Ah ja. Purified water slowly release back to the ocean. En dat gaat dan via een klein riviertje. Nou, zoals je ziet, iedere rij is genummerd. We staan nu bij rij nummer 464. En wat al dit werk natuurlijk ook wel zo indrukwekkend maakt, is dat ieder struikje of ieder boompje met de hand gemaakt moet worden. Want zoals je ziet hier tussendoor lopen allemaal ijzeren draden. 3 boven elkaar. En de takjes die worden daar dus per struik met de hand worden ze daar ingeknoopt. Zodat ze de takken kunnen begeleiden hoe ze moeten groeien. En dat helpt dan weer met het plukken van de druiven, want dat wordt dan wel machinaal gedaan. Dus als ze gewoon één lengte aanhouden met die draden, dan kan de machine ze makkelijk plukken. Maar die draden en die takken moeten dus wel echt allemaal met de hand vastgemaakt worden. En ja, doe dat maar eens bij meer dan 1 miljoen struikjes. Ja, begin maar eens. Ik bedoel, ja, als je dit hele veld zo ziet, dan gaat de zin toch wel van over. Maar jij zag nog druifjes, zei je? Ja, hier zo. Oh, inderdaad. Oh ja. Dat zijn er nog, ja. Die vrouw zei wel al dat ze allemaal geplukt waren. Ja, die hebben ze misschien gemist. Want dat doen ze met machines, hè? Dus Ja. misschien de machine ze gemist. Ja, misschien was het net te kort op deze paal of zo. Ja. Maar wat een werk, hè. Ga je een druifje proeven? Nee, die zijn niet meer goed. Ja, die zien er echt niet meer goed uit. Die zijn helemaal rotte. Nou, je weet ook wel wat je mee wil laten proeven, hè? Nou, normaal heb je daar geen moeite mee met alles in je mond te doen. Dat klopt. Dat was alweer de tour door de Yealands wijnerij. Wijnboerderij, hoe noem je dat? Ja. In het Engels zeg je winery, dus wijnerij. Wij gaan terug naar ons hotel en dan gaan we ook nog even wijnen in het zonnetje. Ja, even lekker genieten. Genieten van het weer. Laat vooral even weten in de reacties of jij deze wijn ook al eens hebt gehad en of je het merk kent. Want hij is te krijgen in Nederland en wij kunnen jullie vertellen dat hij best wel lekker is. Dus laat het even weten. Voor nu gaan we hem afsluiten, denk ik, hè? Ja, dankjewel voor het kijken. Vergeet niet te abonneren. Liken. En dan zien we jullie weer bij een volgende video. Ja. Doei doei! Doei. Even lekker genieten. Genieten van het weer. Ja. That's cute.